Fortnite seizoen 10 is inmiddels begonnen. En we hebben een hoop challenges te doen. Veel uitdagingen, veel missies. En het lijkt erop dat we dit seizoen geen gratis tiers en geen gratis banners en dat soort dingen gaan verzamelen. Dus wat we gaan doen is we gaan gewoon laten zien in de video's de andere dingen die we kunnen halen. In de eerste week hebben wij de challenge Visit a Drift Painted Durburger Head, a Dinosaur en a Stonehead Statue. Drie verschillende dingen die we moeten bezoeken. Wat we gaan doen, ik ga gewoon naar alle drie de plaatsen toe. Laat het zien op de kaart, ik ga er landen. Zodat jullie weten wat je moet doen. Zo simpel is het. We gaan niet elke keer weer een heel nieuw potje zoeken, starten op die manier voor de video. Dat doen we alleen bij de eerste. We gaan eerst naar de Drift Painted Durburger Head. En voor de Dinosaurus en de Stonehead Statue ga ik gewoon skippen naar het moment dat we hem gaan vinden. Zo simpel is het. Geen moeilijke challenges hebben. Deze drie locaties zijn allemaal locaties die al bestonden. Dus we gaan het gewoon zien. We gaan als eerste naar de Durburger Head. Die is bij Pleasant Park op het heuveltje. Daar zo, hè. Die een aantal seizoenen geleden daar terecht is gekomen met een grote ontploffing. Dat is plek 1. We gaan even doorskippen naar het moment dat we daar naartoe gaan vliegen. En dan zien jullie hoe die eruit ziet. Het is allemaal niet zo heel ingewikkeld, zoals gezegd. Dus op de kaart in vakje D3 op het heuveltje. De Durburger Head. We zien hem. We gaan er gelijk naartoe. En daarmee hebben wij de eerste locatie van de drie locaties gevonden voor week 1. Als je bij de Prestige Challenges komt, moet je ze alle drie vinden in een single match. Dat is natuurlijk weer goed te doen met Team Rumble. Kijk, hier is hij. Durburger Head. Een grote hamburgerhoofd. Ja, kan niet missen. Kan niet missen. Dus hier is hij. De eerste locatie van onze video. Hij wordt weggehakt, maar we hebben hem gezien. Op deze berg. Geen probleem. Dus dat is locatie 1. Dan gaan we door naar locatie 2. Locatie 2, de dinosaurs, vinden wij hier in vakje I9. Als je daar inzoomt in de woestijn, heb je de drie dinosaurussen die daar staan geparkeerd. Dat is locatie 2 waar we naartoe gaan. Dus we zien ze daar al wat groter worden. De grote dinosaurussen, locatie 2. De met de lange nek, de triceratops en de tyrannosaurus, denk ik, hè. Ja. De dinosaurussen. Ook die weer gevonden. Geen probleem. Dat betekent dat we door kunnen naar locatie nummer 3. En locatie 3 vinden we in de jungle. Daar is het stenen beeld. Ik had eerst nog die in de woestijn geprobeerd te pakken, maar die werkte niet voor deze challenge. Maar die in de jungle werkt zeker. Een Stonehead statue is in de jungle te vinden. Dus de laatste locatie voor deze challenge. En als je die hebt, heb je alle drie de locaties gevonden. En daarmee de challenge gehaald. We gaan heel rustig aan door de bomen heen landen. En dan zien we hem daar verschijnen. Kijk, de Stonehead statue hier met de grote bril op. Dit is locatie nummer 3. Daarmee hebben we de challenges voor week 1 gehaald. Bezoek de drie locaties. En ik zou zeggen, op naar de challenges van volgende week.